De Huacachina is een van de mooiste woestijnen op aarde. Je kan er prachtige foto's nemen en met een Mad Max buggy door de enorme zandduinen van wel 100 meter hoog racen. Het is één grote rollercoaster, waarbij de zwaartekracht flink voelbaar wordt. Onderweg wordt halt gehouden om met sandboards van de hoge duinen te glijden. Een unieke ervaring. Vanop de hoge duinen heb je een prachtig zicht op de Hakashina-oase. Deze is dan ook een oase van souvenirwinkeltjes.